Are you a sushi fan? Origami Sushi Bar. Origami Sushi Bar is a restaurant at the Boulevard of Sea Aquarium Beach. You can enjoy your lunch or dinner at our terrace with beautiful sea views. Come and enjoy the new Caribbean sushi. Origami is offering you all-you-can-eat sushi for only $20, only on Monday and Thursday. Visit the Origami at Mambo Beach Boulevard to give you the best service you deserve. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De Extra meldt dat er een persoon is overleden die was besmet met het coronavirus. Dat heeft het CMC aan de krant gemeld. Het betreft daarmee de tweede officiële coronadode op Curaçao. In maart overleed een Nederlandse toerist die was besmet met corona. Weliswaar overleed onlangs een Bonaireaanse arts aan de gevolgen van corona in het CMC. Die was ingevlogen vanuit Bonaire, maar die wordt bij de officiële cijfers van Bonaire opgeteld. De Extra meldt vandaag dat aanstaande vrijdag een beslissing wordt genomen of Gerrit Schotten eerder naar huis mag. Gisteren heeft de advocaat van Schotten, Lizaima da Costa Gomes, een verzoek daartoe gedaan. In juni zou de oud-minister-president van Curaçao al met een enkelband de gevangenis mogen verlaten om de rest van zijn straf in huisarrest te zitten. Maar daarover kwam een negatief advies. De advocaat van Schotten heeft daar protest tegen aangetekend en is nu in hoger beroep gegaan. Volgens haar is er sprake van heel veel gesjoemel rond de zaak van Schotten vanuit de gevangenis. Bombini at El Grill and El Mexicano restaurant. Curaçao's hotspot for seafood, quality steak, and Mexican cuisine. Take a Saturday night bite out of all-you-can-eat ribs, mixed grill Sunday, Monday and Thursday all-you-can-eat Mexican tacos. Join us under the orange parasols with stunning view at Mambo Beach Boulevard for a true taste of heaven. Estadushi. Er zijn problemen bij de douane die moeten worden aangepakt, dat zegt Juan Laurens van vakbond Straf. Het heeft allemaal te maken met het rouleersysteem. Binnen de douane moet personeel om de zoveel jaar van functie veranderen om op die manier te voorkomen dat mensen te veel vastgehecht aan een bepaalde functie zitten. Daarbij is het belangrijk dat mensen wel bijscholing krijgen, maar omdat de overheid te weinig geld heeft, loopt dit systeem niet zoals het zou moeten lopen en daarover wil Laurens met de overheid praten. 5 mannen in de leeftijd tussen de 20 en 25 jaar uit Curaçao en de Dominicaanse Republiek zijn gisteren aangehouden in een huis aan de Santo Domingoweg. Ze worden ervan verdacht eerder op de dag een inbraak te hebben gepleegd in een woning aan de Schone Gevelstraat en een woning aan de Borinquenweg. In het huis in de Santo Domingoweg lagen volgens de politie heel veel gestolen spullen. Die zijn in beslag genomen, net als enkele marihuanaplanten en 3 auto's. How does an electric car work? Electric vehicles are using a battery that powers the electric motor. Did you know an electric vehicle has enough range for everyday use? Day in, day out? Driving an electric vehicle gives you comfort in a modern car and has almost no service needs. Start driving eco-friendly and emission-free. Electricity is your new fuel. For more information about electric vehicles, please visit dpoint.net. Op Curaçao is opgelucht gereageerd op het besluit van de Nederlandse regering om geen negatief reisadvies af te geven naar het Caribisch deel van het Koninkrijk. Vooral op Curaçao werd ernstig gevreesd voor het wegblijven van Nederlandse toeristen rond de kerst. Maar minister-president Mark Rutte gaf dinsdag aan dat Nederlanders ook tijdens de kerst gewoon naar Curaçao kunnen. Voorzitter van Tjata Hans Slier is opgelucht. Als Nederland had besloten dat toeristen niet naar ons toe hadden mogen komen, dan had dat de economie structureel ontwricht, aldus Slier.
Bonaire wordt weer een code geel bestemming en daarmee kunnen Nederlandse toeristen ook weer naar Bonaire toe. Dat heeft gezaghebber Edison Reina gezegd. Volgens hem wordt vandaag de code gewijzigd. Halverwege september had Bonaire nog aan Nederland gevraagd het eiland als code oranje bestemming te bestempelen. Daardoor waren alleen nog maar noodzakelijke reizen toegestaan. Maar het aantal coronabesmettingen op het eiland is inmiddels flink gedaald en daarmee is het weer veilig voor toerisme. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.